9 maanden cel geëist tegen financieel adviseur die de boel oplichtte. Het is maandag 7 oktober, dit is Zeeland Nu. Slachtoffers raakten hun geld kwijt via vastgoedbeleggingen. Verdachte steekpartij is voorlopig vrijgelaten. En dit gezin gooit het roer helemaal om. Dames en heren, goedenavond. Als financieel adviseur haalde hij mensen over om te beleggen in vastgoed. Maar in plaats van winst raakten ze tientallen duizenden euro's kwijt. Het Openbaar Ministerie eist nu dat de 43-jarige Terneuzenaar het allemaal terugbetaalt en 9 maanden de cel in moet. We gaan naar de rechtbank in Middelburg. Verslaggever Niels Schuurbiers staat daar. Hij heeft de zaken de hele dag gevolgd vandaag. Niels, het ging in totaal om 200.000 euro. Hoe ging de verdachte eigenlijk te werk? Ja, het is een ingewikkelde zaak. Ik ga het proberen zo eenvoudig mogelijk uit te leggen. In het kort komt het erop neer dat de verdachte mensen benaderde om te beleggen, om zo samen huizen te kunnen kopen. Daarvoor had hij een bedrijf opgericht en het bedrijf zou die huizen kopen. Maar uiteindelijk kocht hij ze op zijn eigen naam. Toen hij dus zelf in de financiële problemen kwam en daar weer schuldeisers voor kwamen, zijn 2 van die huizen via een executieverkoop verkocht. En daarmee kunnen dus de beleggers die vandaag in de rechtszaal dus ook aanwezig waren, fluiten naar hun geld. Ja, die waren er dus ook aanwezig. Hadden zij ook nog iets te zeggen? Ze hadden dat heel erg graag gewild, maar daar bleek toch geen ruimte voor te zijn binnen de Nederlandse wet. Sommigen hadden ook een advocaat bij zich om toch voor hen dan ook te zorgen dat ze die zaak goed konden volgen. En een van die advocaten die sprak ik voor aanvang van deze zitting. Advocaat Annelien Nieuwenhuizen staat een echtpaar bij dat 30.000 euro kwijtraakte aan de man. Dat geld zou hij beleggen voor ze, maar het is weg. Cliënten hebben het er heel zwaar mee. En voornamelijk over het feit van hoe konden wij hier intrappen? Hoe kon dit met ons gebeuren? Zijn wij dan daadwerkelijk zo naïef geweest? En dat is vooral hetgeen waar dat cliënten mee zitten. Gelukkig is dat zeker niet het geval. Hij zijn niet de enige, dus hij heeft het gewoon slim aangepakt. Eerder wonnen de cliënten van Nieuwenhuizen al een civiele zaak tegen de man, maar het geld is nog steeds niet terug. Daarom proberen ze het nu nogmaals via het strafrecht. Hij is veroordeeld voor onrechtmatig handelen en hij zou het bedrag moeten terugbetalen. Maar het is inderdaad een kale kip, dus civielrechtelijk lukt het ons niet. Vandaar dat we ons nu ook strafrechtelijk gevoegd hebben als benadeelde partij. En als benadeelde partij willen wij in deze procedure de zogenoemde schadevergoedingsmaatregel opgelegd krijgen. Dan wordt het geld geïnd door het Rijk en krijgen slachtoffers op een gegeven moment een voorschot. Dat is dan tenminste nog iets. Ja, Niels, de eis is nu bekend. Wat is eigenlijk het verweer van de verdediging? De verdediging vraagt zich af hoe verwijtbaar dat deze verdachte eigenlijk heeft gehandeld. Omdat hij bijvoorbeeld ook de rente die mensen over dat geld ontvingen nog jaren is blijven doorbetalen. Ze zeggen eigenlijk deze man was helemaal niet van plan om deze mensen op te lichten. Heeft ook zo lang mogelijk doorbetaald en is vooral slachtoffer geworden van die executieverkoop van die huizen. Het is niet goed gelopen, maar of het strafbaar is, dat trekt de verdediging sterk in twijfel. Uitspraak in deze zaak is over 2 weken en verslaggever Niels Schuurbiers blijft dat natuurlijk voor ons volgen. De 14-jarige jongen uit Hulst die vrijdagavond een 15-jarige plaatsgenoot bij een ruzie zou hebben neergestoken op de Grote Markt is onder voorwaarden vrijgelaten. Hij blijft wel verdachte in de zaak. De politie denkt dat de ruzie is ontstaan in de relationele sfeer. En volgens getuigen zou de vriendin van het slachtoffer daar een rol in spelen, maar welke rol is niet duidelijk. De Week van de Toegankelijkheid is begonnen en daar wordt in heel Zeeland aandacht aan besteed. In Terneuzen werd vandaag de campagne Drempelvrij gelanceerd. Want ook daar liggen er nog genoeg. Een hele grote drempel is de markt. Daar zijn kinderkopjes gebruikt en je trilt echt uit je rolstoel als je daar overheen rijdt. Ook mensen met rollators. IJsendijke krijgt een bibliotheek. Het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap heeft daar na een oproep van PvdA-leider Lodewijk Asscher geld voor vrijgemaakt. Bibliotheek Zeeuws-Vlaanderen gaat nu op zoek naar een geschikte locatie en wil volgend jaar of misschien nog wel eerder weer opengaan. En ook de gemeente Tholen krijgt extra geld voor hun bibliotheek. Leerlingen van het Goese Lyceum waren vandaag bij de demontagewerkplaats Zeeland. Een bedrijf dat van alles probeert te recyclen voor een beter milieu. We gaan langs allemaal bedrijven en gaan we dingen leren over het milieu en wat er anders kan en hoe dat dan kan. Omdat er eigenlijk steeds minder ruimte komt op de wereld. We eigenlijk veel biologischer moeten gaan doen, zodat we veel meer ruimte krijgen. De bezoekers zijn onderdeel van een speciale week op school over duurzaamheid. We
We zijn al langs de Sligro ook geweest en toen hebben we ook geleerd over producten, hoe dat dan, bijvoorbeeld plastic, dat ook met bijvoorbeeld karton kan. Maar de leerlingen denken zelf natuurlijk ook heel goed na over hoe ze kunnen bijdragen aan een beter milieu. Zorgen dat mijn ouders dus een elektrische auto kopen. Is dat het enige? Volgens mij wel. En dan is zojuist nog bekend geworden dat op het terrein van chemieconcern Dow in Terneuzen een persoon is overleden. Volgens de politie is er een ongeval geweest met een rijdende grote kraan. Wat er precies gebeurd is, wordt nog onderzocht. En over de identiteit van het slachtoffer is nog niks bekend. Straks natuurlijk meer informatie daarover op onze website omroepzeeland.nl. Het jaarlijkse kustmarathonweekend zit er weer op. Maar gelukkig hebben we de herinneringen nog en de cijfers. 4600 deelnemers liepen gisteren, ondanks het slechte weer, de wandelmarathon. Het laatste onderdeel van het jaarlijkse kustmarathonweekend. 4000 lopers bereikten na 42 kilometer en 195 meter de finish in de Langstraat in Zoutelanden. Zij kregen dus een mooie medaille als herinnering. Klein minpuntje, 4 oktober staat op het eremetaal in plaats van 6. 6000 trotse familieleden, vrienden, kennissen en andere belangstellenden moedigden de doorweekte lopers aan en honderden stonden in de Langstraat. 1000 rozen raakten de bloemenmannen in de Langstraat kwijt. En 500 boeketten gingen er doorheen. 50 bladen werden na afloop geprikt. En er zijn 5, ja u hoort het goed, 5 massages na afloop gegeven. Huis en haard achterlaten om op een onbekende plek iets heel nieuws te beginnen. Het is in het televisieprogramma Ik Vertrek meestal het recept voor een hoop leedvermaak vanaf de bank. En toch, Johan en Melanie Zwart uit Kattendijke gaan ook een nieuwe horizon verkennen. Maar dan niet aan de andere kant van de wereld en wel verantwoord en goed georganiseerd naar eigen zeggen. En hun kinderen vinden het ook een goed idee. Hoi, ik ben Marijn, ik ben 11 jaar. Ik ben Savannah en ik ben 19 jaar. Hoi, ik ben Femke en ik ben 12 jaar. Mijn naam is Lieke en ik ben 20 jaar oud. Ik ben Floor en ik ben 17 jaar. Ik ben Johan Zwart en ik ben 53 jaar. Hoi hoi, ik ben Melanie Zwart en ik ben 49 jaar. En samen zijn wij de familie Zwart. Hey! Dochter Frederik is er ook nog, maar zij is er vandaag niet bij. Het gezin begint aan een groot avontuur en wel in de binnenstad van Goes. Daar gaan ouders Johan en Melanie het gastenhuis Goes beginnen. Het gezin verhuist mee en gaat pal naast de woonvoorziening voor dementerenden wonen. Doel? Daar net zo'n huiselijke sfeer creëren als hier. Alle gezinsleden staan achter de keuze van hun ouders. Ik vind het wel leuk, ook goed dat ze met ouderen gaan werken. Ja, ik heb er echt heel veel zin in. Ja, ik vind sowieso de gedachte achter het gasthuis gewoon heel erg mooi. Vooral als je soms ziet hoe dat in andere bejaardentehuizen eraan toe gaat. Hier komt het. Aan de Seer Hendriks Kinderenstraat worden 5 karakteristieke panden verbouwd. Straks kunnen hier 20 mensen met dementie wonen. Er komen ook 2 kamers voor echtparen. De kamers zijn ruim en licht en hebben een eigen badkamer. Er zijn ruimtes om samen te komen en een grote ruimte om samen te koken en eten. Hier komt een piano waar dochter Femke op kan spelen. Moeder Melanie werkt nu ook met dementerenden, maar de telkens afscheid moeten nemen valt haar zwaar. Als je dan weggaat, dan zei ik altijd tegen Johan van, oh, het liefst zou ik ze nu in mijn rugzakje meenemen. Die gezelligheid bieden wij ons in het gezin. Gewone dingen, dat ze lekker mee kunnen eten of een kopje koffie samen meedrinken. Ja. En in je rugzakje mee naar het gezin ging ons net iets te ver. Ja. Maar nu hebben we wel een mooie tussenoplossing gevonden. We wonen hiernaast. We kunnen het hier bieden, maar we houden onze privacy voor ons gezin. En we proberen wel een realistische tussenoplossing te vinden. Met inzet van een team van zorgprofessionals en ondersteunende hulp wil de familie Zwart het gaan doen. Het leuke is, omdat we zelf verhuizen, kunnen we ons ook best wel goed inleven. En de bewoners die hier komen wonen, ik denk dat je gelijk hebt, dat dit een soort ik vertrek is. Met het gezin, naar een andere omgeving. Maar wel een verantwoord ik vertrek. En nou, iedereen is vandaag binnengebleven zo te zien. En ze hadden groot gelijk ook, want het bleef weliswaar droog, maar het was ook fris. Alleen deze fiets waagde het erop vanmorgen. En vannacht dan gaat het regenen, maar morgenochtend dan trekt de regen weg en dan blijft het enige tijd droog. En af en toe komt dan de zon tevoorschijn en het wordt dan in totaal 17 graden.
Straks de derde helft met Jan-Jaap Couré. Grote vraag is natuurlijk of hij na het hele weekend live verslag vanuit de Langstraat in Zouterlanden eigenlijk nog wel een beetje stem heeft. Gelukkig nog stem genoeg voor een nieuwe aflevering van de derde helft. Want de hoofdrolspelers van de Kustmarathon zitten aan tafel. Links van mij Tim Pleijten, de winnaar van zaterdag. En Erwin Adam, de nummer 2. En rechts van mij de vrouw die op indrukwekkende wijze won, Samantha Luitwieler. We praten er straks over in de derde helft. En natuurlijk krijgt u ook nog het uitgebreide weerbericht met Dorien Bouwman. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.